Ik durf het bijna niet meer te zeggen, maar we zijn weer in de zenuws. Ik heb namelijk even wat spullen gehaald, want wij hebben een hoek in de slaapkamer waar wij een soort van theehoek van willen maken, zodat we s'avonds daar lekker thee in kunnen drinken. En ik heb de spullen gehaald en ik ga het nu inrichten. Eerst hebben we natuurlijk een waterkoker. Deze heb ik bij de Action gehaald, die was €8. Niks met een theehoekje te maken, maar ik zag het staan. Toen dacht ik, oh, dat is vet leuk. En dit bakje heb ik dan gehaald en daar wil ik eigenlijk alle thee in doen. En nou heb ik dus bij de Xenos allemaal thee gehaald. Want ze 3 voor 1,70 en hier zitten 10 zakjes in.